Jay Yemig, na fish Shisha, though Yenig and not was shop one. Could you know what the Kurish Cofain? Fast op terug naar Draas. Well, where's the meat? Wel, laat je lessen, ik een Draas gegeven me toe. Les toilen naar wat ga ik in. Jay had a good shop. Is de woon, ja? Is the wound. Aha. Is Jay's just against her. Ja, maar door gaat me brush school hier staan zien. Brush school. Scrub and brush. Aha. Brush. Schoolie. Schoolie, ja. Brush schoolie. Maar kattig is wat spat en dan als volgende had dan ze nou aan koeien wat gaat me geweld. Ja, had ik Dat is katholiek. Les toilen. Gaat tullen staan. Oh, hij is zo hij shit als jens. I guess maar een big brush schoolie of could you Kurish Cofain? She op een sunlight soap voor het ORS. Javax. Ik vind wel een goed toch. Spray 9. Hey, als Jane heen op een week zo klaar gegaan. Jane heen op een. Hij heeft school. Janie zien, dat is een brush. Ja, Jane heen op een begaan. Jij mij goest te bejakken. Kun jij Boek schoolie. Agus een brush. Ach, ik kan het voor rond haar krooi. Maar ik kan niet kerosine nog eens een uske. In was in scoren. Rond haar krooi les. Kerosine. Kerosine. Ja, met is. Heen wat als een uske zo'n haar krooi. Hardwood floor. I guess the big rotakke dat hij kalt toch die school. Jay dadelijk had het dit map. Oh, naar een map staan terug wat misje. Wat gaalik ach wat misje was een netje alles. Freeman agus wat de klassieken hebben wat was shits wat en makkers al map. Agus wat misje weer en ik kan nog gedeel van wat wat mij hoors agus had ik naar mijn ding. Jay had die schoolpook. Hij. Schoolpook. Hij kocht de gris, en mijn mening ik ga. Schoolpook. Hij niet is hem. As de wijze goed als een jam doe. En een rol in Chewy. Haar om afzachten. Ja, ook haar was te wonen in de school. Wel. Kijk ja. Dat mijn klein is er weer voor ze woont, Joey. Wel, ben je goed. En ik ga maar wat achter gaan, yes. Wel. Kiana. Kiana. Rol, welke tijd de Hesse huis? Wel, niet. Ga je een zaal hokken om een 1901. Agus dat Een zaal was haast. Wel, niet. Agus hij nog niet op een koe een tijd hokken rijsje 1901 als ik jullie. Hij is hem gedacht in town tijd naar heden. Als jensen. Agus geen tijd hokken. Wat ik hem dan. Aha. Es war mij agus spraar naar carpenters. Ja, zo de woon. Zuid en ik heb dat gevonden. Zwaard glee fassie. Ja. Wel, samen zinnen bij Kutschen Jam hier in Kujun. Gaat ons heen wat les een operachte. Wat praatje les een operachte. Ja. Hij is wat doen je zo wie voor gaan? Scott McPherson draastreest. Ja. Vooral kan Inverness. Ja. Ga je leverage wat je mee als nagashit. Oh sure, en dan je komt iets in. Ja. Wel, hij laat pek een binnetje naar in de daken. We moeten ook voor soep bij de show. Feeding, ja. Hij vaak gelacht gauw als een John Dewey. Bus en douche ook gewoon misserie ach giro een big tummel en een kwanja as a huppert. Herinu as een tummel as a huppert. Tummel as che. Tummel as koopesasses, treisjes. Chepolen wacht gaat er gewoon misserie aan de we staan met de lichtjes. Polen, che. Jij hebt het Britsuichen. Jij hebt? Britsuichen, hele gewoon misserie.
Gaat je wel een Brit zeugje? Brut. Brit gewoon is een Brit chiromachig. Oké. Brit, ze kunnen verrijk. Bridge. Medicine. Brit. Ja. Dus een bridge. Oh yes, Bridge. maar ik weet niet of dat ze het neersje. Bridge. Brit gewoon. Kwani. Aha. Kwani. Ja, maar toen ik jou want dat jaar ik zei het niet. Go you. Cheers.